staan hier bij de boomveer. Wat is een boomveer? Ja, een boomveer, dat is heel belangrijk dat je dat vraagt. Een boomveer is eigenlijk een boom die iets beter kan veren dan een normale boom. En het is tegelijkertijd ook iets heel nieuws. Het is een hele nieuwe manier om een boom te laten groeien. Normaal staat de boom met zijn wortels in de grond. En als je hier kijkt, dan zie je dat deze boom met zijn wortelkluit boven de grond zweeft. En dat zweven heeft een voordeel. Als je hem laat, als die boom kan bewegen, dan hoef je hem niet meer vast te zetten. Niet meer star in een grondpakket. En dan heb je ook minder volume aan grond nodig. En die combinatie van minder gewicht en kleiner volume maakt het mogelijk om bomen ook toe te gaan passen op plekken waar ze nu niet staan. En wat voor soort plekken moet ik aan denken om een boomveer... Op plekken, letterlijk bij het Witteplein. Je kijkt hier op een plein met allerlei verharding. Normaal staat daar geen boom, want ja, je moet met de boom de grond in. Hier kan een boom boven dat Witteplein toch worden weggezet. En dat kan op heel veel plekken in de stad, want de steden zijn behoorlijk verdicht. Met stenen, overal ligt steen. Eigenlijk is de stad een soort steenover geworden. En daar hoort dan misschien geen bomen meer bij, maar in de toekomst kan dat weer wel. Door slim dubbel ruimtegebruik kun je boven verharde oppervlakken toch heel goed bomen plaatsen. Kun je zelfs nomadische bossen plaatsen. Bossen die kunnen verhuizen en het beetje bij beetje op een steeds slimmere plek komen te staan. En als je kijkt naar de bomen en de wortels, normaal gesproken gaan ze natuurlijk de grond in. Ja, wat vinden die bomen ervan dat ze maar zo'n klein plekje hebben? Nou, fantastische vraag. Eigenlijk is de boomveer helemaal geen nieuwe innovatie. We staan hier op de Green Village en dan verwacht je een innovatie. Eigenlijk is de natuur zelf de beste innovator. Ver voor de mensheid had de boom al uitgevonden. De boom heeft 370 miljoen jaar evolutie. Dat hij zo kan groeien in deze conditie. En deze conditie hebben we nooit toegepast. Maar doordat we nu zo met z'n allen over de hele wereld wonen, meer mensen in de stad dan in het omland, kan het van belang worden om een techniek die de boom al had ontwikkeld ver voor de mensheid toe te gaan passen in steden. En precies dat zijn we hier aan het uitzoeken. Op welke manier draagt deze boom onder deze omstandigheden bij aan het comfort van mensen, planten en dieren? Nu is het een boom die weinig volume nodig heeft om geplaatst te worden. Zou het ook iets zijn voor de Delftse grachten? Want daar worden... Ja, dat is precies wat ik hoop. Al die bomen die bij ons langs de Delftse grachten staan, op de kades, die staan vaak op een onhandige plek. Die staan te hoog en die raken het water net niet. Voor die oplossing is deze systematiek eigenlijk uitgedacht. Je vraagt precies de vragen op de juiste plek. Aan de juiste mensen moet je hem stellen in Delft. In de juiste situatie moet je hem toepassen en op het juiste moment. En juist vandaag, zoals vandaag, wanneer het heel heet, is, zal blijken dat deze nieuwe technologie, deze nieuwe manier van bomen plaatsen, relevant wordt voor de stad Delft, in de binnenstad, daar waar de grachten zijn. Ja, want hij zou ook niet de kadermuur beschadigen, als ik het zo zie. Ja, dat is natuurlijk de uitvinding. Ik had helemaal niks niks uitleggen. Je hebt het helemaal goed begrepen. Dit zijn technieken om te voorkomen dat je bestaande infrastructuur met groen beschadigt. Het idee dat natuur schadelijk is voor je infrastructuur, daar moeten we vanaf. Je kunt heel goed de vegetatie laten aanpassen aan de stedelijke situatie. En de stedelijke detaillering ook. En als je kijkt naar de ophanging, in de stad heb je natuurlijk ook jongeren, ouderen, dronken mensen. Wat gaan die doen met zo'n opstelling, vraag ik me af? Nou, dat zouden we heel graag willen uitproberen, bijvoorbeeld hier in Delft, langs het spoor. Ik heb het afgelopen week nog aan de burgemeester gevraagd of we voor het huis van Delft, daar is het nieuwe innovatiecentrum, mogen we daar een boom wegzetten. Daar komen heel veel mensen langs, die moeten op weg naar het station. Zou je nou zo'n boom daar kunnen plaatsen om te kijken of wat de effecten zijn van vandalisme? En als je kijkt naar de soorten bomen die toepasbaar zijn voor deze oplossing, zitten daar beperkingen aan? Of? Nee, een van de meest frappante conclusies over het hele portfolio van boomkwekerij Ebbe. Ik werk bij boomkwekerij Ebbe. Die hebben een ontzettende hoeveelheid bomen. Dus een hele grote boomkwekerij ook. En we hebben eigenlijk vastgesteld de afgelopen 7 jaar, daarom kunnen we ook op de Green Village staan nu, dat eigenlijk elke boom die, binnen dat portfolio, zelfs een nabel, kan aan deze conditie groeien. En dat heeft te maken met die 370 miljoen jaar evolutie. De bomen zijn veel slimmer dan wij altijd hebben gedacht. Bomen evolueren ook. Ze zijn helemaal niet vegeterend. Ze zijn slim. En hopelijk gaan die slimme bomen ons helpen om de hitte te bestrijden. Zeker. Waarom kiezen we hier niet alleen maar voor gras of voor kruiden, maar juist ook voor bomen? Bomen zijn de oudste groeiende systemen op aarde. En die kun je heel goed slim toepassen in de stad, juist ook omdat ze met hun standplaatsfactoren, met hun wortels, niet veel ruimte vragen. De wortels zitten direct onder de boom en niet overal verdeeld over het land. Dat is met gras en met kruidachtige systemen vaak wel. Dat zijn oppervlaktevreters. Bomen vragen weinig ruimte en je kunt ze juist ideaal toepassen in de binnenstad daarom. De wortels zitten op de logische plek. Ja.
Maar die bomen worden natuurlijk wel steeds groter. Ja. Ja, op een gegeven moment kan ik me voorstellen dat ze dan toch gaan omvallen. Ja, op het moment dat je tot de conclusie zou komen dat ze in hun levensfase als boomveer niet meer tot hun recht komen, kun je dan zeggen, oké, nu word je weer een normale boom. Dus je kunt eigenlijk beginnen met het idee dat mensen op hun vensterbank een boompje kweken. Daarna komt het op het balkon. Daarna komt het in de tuin. Daarna komt hij in de straat te staan wellicht. Of hij wordt al meteen boomveer op een dak bijvoorbeeld. En dan uiteindelijk als je denkt van ja, het dakbos is te groot of het dakbos wordt te zwaar, ik haal het weg van het dak, kun je zeggen oké, nou zet ik hem in het ommeland. En dan gaat hij met pensioen in feite. En dan gaat hij met pensioen, maar als je het slim doet, krijgt hij, als hij met pensioen is, de kans om oud te worden. Je gaat er niet in zagen. Het belangrijkste idee achter deze detaillering is dat je stopt met zagen en bomen. Je laat de boom in balans. Op het moment dat de boom in balans is, levert hij de meest gunstige eigenschappen voor hitteplein problematiek.